Noah en Salman de Sart. Ze zaten samen in klas E. Dus dat wordt een gevecht tussen broer en zus. Maar ja, ik denk dat Noah het moet afleggen tegen Sam. We zullen het dan vragen. Noah, wat denk jij? Eindig jij eerder dan Sam of niet? Ik denk het niet. Ik denk het niet? Nee. En denk je dat Sam winstkansen heeft? Weet je het niet? Nou, we zullen het zien. En ze zijn vertrokken. Rijden, Noah, rijden. Samen aansluiten. Die is heel snel aan het bijleren volgens mij. Goed zo. Goed, Sam. Jullie moeten er samen vandoor gaan. En je lost ze wel een keer, Sam. Goed zo, Noah. Blijf haar voor, hè. Die Lieke zit achter je, dus blijf haar voor. Goed, Sam. Klasse, Sam. Rustig blijven rijden. Ik ben de eerste. Goed dan ook. Goed hoor, Sam. Het gaat goed. Bedankt voor de verzorging van de vrijwilligers en de verstaperingen. We hebben een anonieme schenker voor de koeken. Die heb ik trouwens nog niet gezien. Voorlopig krijgen we hier weer het oog van Sam Stalk. Hij heeft een behoorlijk gat getrokken. Het is Kjell nog altijd wel op de tweede plaats. Maar hier gaat de leider in koers, Sam Stalk. Uit Nieuwendijk, dacht ik. En in zijn Noah, kom op. Je kan ze misschien nog wel inhalen. Nummer 3. En dat is Bastiaan Sterkenburg. Rij en o. Gerben Nederveen, Gerben nog één keer rond. En ook Noah Stolk. Laatste ronde. Vandaag overduidelijk de sterkste. Hier is hij aan de finish. Uw applaus voor Sam Stolk. Het was wel zwaar nou. Hè? Maar je hebt goed gedaan hoor. Tweede meisje, ja, van Lieke ga je niet winnen, want die is een stuk ouder, hè? Toch? En Sam was eerst, hè? Weet je dat? Derde wens vandaag. Ik dacht hij gaat nog even richting die tweede plek. Maar Kjell wist toch weer van hem weg te rijden. Dames en heren, mag ik uw applaus voor de man op de derde plaats, Jur van der Pijl. Een mooie medaille en bloemen, kosten nog moeite gespaard voor Jur op de derde plaats. Dan gaan we naar de man op de tweede plaats, Kjell Roerbach. Applaus voor Kjell.
Brian, hou even vast. Ja, maar nu kan ik niet. Hij had het nummer 1. En hij was eigenlijk vanaf zo'n beetje het eerste half rondje nummer 1. Dames en heren, mag ik een davend applaus voor Sam Stolk. Oh jongens, en dan gaan we er een mooi plaatje van maken. En een mooi plaatje lukt altijd met een applaus voor deze drie. Kan je! Ga zo, Ruben, kom op! Ruben, blijven volgen, aansluiten. Blijf rijden, Ruben, die voor je zit, die pak je nog een keer. Prima. Hij hou je vierde plek wel, Ruben. Maar blijven fietsen. Wie weet gaat er eentje onderuit. Ruben derde, zie je het wel als er valt. Daar is wel de eerste dame in koers. Dat ligt niet helemaal uit elkaar. Netjes Ruben, vol blijven houden, jongen. Netjes derde. Breken op het asfalt. Ruben, je doet het hartstikke goed. Je blijft waarschijnlijk derde. Wel rijden. Netjes erbij. Je hebt hem niet zien. Je hebt hem niet zien. Je kan hem hebben. Zo gaan ze op de winstkant eraan. Niet aan me kijken, rijden! Je gaat hem bakken, kom op! De laatste ronde. Een felle strijd tussen Wesley van Loon en Jesse Wikker. En hij komt ook steeds dichterbij hoor, hier de man met het nummer 4. En dat is Ruben van der Stelp natuurlijk. Blijven volgen! Misschien valt hij nog wel een keer. En hier wordt een hele goede derde. Hij kwam nog heel dichtbij. Ruben van der Stelt. In de D-klasse. Daar moet je weer even in groeien en wat sterker worden. Maar daar heeft ze nog jaren de tijd voor. Ja, ik had het niet. Ja. Ik kan er dichtbij, maar eerst tegen mij. Ja, eerst. Ja, wel blij en tevreden met je derde plek. Ja, tuurlijk. Mooi, man. Van der Stelt. Hebben we een medaille alleen? Dan gaan we naar de man die vocht als een tijger, maar op de meet nog net werd geklopt. Een daverend applaus voor Wesley van Loon. Ja. De gouden plak gaat mee naar Hoogblokland. Hij viel, hij kwam terug en wist in die laatste paar honderd meter het potje nog uit te halen. Een applaus voor Jesse Pieker. Oké, jongens, allemaal even lief lachen naar de foto. Houd die grote plaat even in de